Is dit het eerste pilsje? Net het tweede krijgen. Ja, ik ben er momenteel bij. Steen je nou alle jaren? Ja, zolang we weer niet over dit. Dus dat is al 3 worden hier. 4 worden hier. Als het eigenlijk gezellig is, meestal heeft je deed niet meer van avanceren. Maar die oren die hebben eigenlijk wel even. Die begin ik wel te juichen en dan weer op begin wij toch? Hoe vaak spreken jullie die zin wel net uit op een dag? Ik denk een keer of 10 toest, 11 toest heb je. Dit is altijd een mooi plek om even de sfeer erin te brengen, maar de fietsers, publiek erbij. Het is nou droeg, dus dat scheelt ik. Hoe wichtig is hier een taak, denkst? Nou, ik denk maar dit waar en dit wien. En denk ik wat het voor de fietsers wel fijn is dat het wat afleiding is langs de route. Ik meen dat jaren we vaak wel waarom van de fietsers zelfs, dat het wel helpt dat er wat sfeer is langs de route. Jullie komen iemand steunen natuurlijk. 4 mensen. Ja, dus hier deze kanjers en mijn zoon, mijn man, mijn schoonzoon en de vriend van mijn zoon. We komen met veel water, snacks en vooral veel enthousiasme om ze weer helemaal op te peppen. Al die mensen die langs de kant staan, handje tikken, joelen. Muziek horen we heel veel langs de kanten. Hartstikke leuk. Nou steen je hier wel aan de kant, maar dit is voor jou een bekend fenomeen. Ja, zeker. Ja, ik had in zo'n 80 hier dit waar ik. En toen hier de 4 uur aan. Want hoe vaak ga je omfietst? 50 keer. Maar is het dan net heel lastig om nou aan de kant te staan? Begint het net te kriebelen in? Nou, je moet een keer stoppen. En ik zeg op mezelf, ik ben nog 22. Als je nog een keer een ongelukje krijgt, dan ben je bij een jel hier op stap. Ik ben een heel soort bekend. Maar ik was je nog even op mijn omgezeten, aan die kant. En ja, die fietst nooit. En als er een hel, dan had er van mij een medaille. Verzinnen, want dat is weer genoeg. Wil je een stukje? Ik wil wel een snoepje. Lekker. Ja. Dankjewel. Succes. Succes. Jongens, wat ben je aan het doen? Wij delen snoepjes uit voor de fietsers en we moedigen ze aan. Hoe binnen de reacties van de meesten? Nou, ze vinden het wel leuk. Alleen... Ik vind het heel leuk. Ja, ik vind het wel leuk. En nou en eerlijk, hè, hoeveel snoepjes zou je hem zelf wel opeten? 3, allemaal eentje. Allemaal 1. Dat valt nog mooi. Ja, klopt. Hoe lang zit je hier al? Nou, ik ben hier krek een jaloer. Ik ben om mijn tweede bidon begonnen, dus ik heb nog een hoop te gaan. Denk je hem dat het ook helpt voor die fietsers? Had ze hem hier zitten sjurren? Nou, weinig denk ik. Ja, schreeuw wat bieken. Proost. Oh, ja, het wel. En onthouden een barbecue, als het mooi waar is. Hebben jullie een barbecue? Nee, oudlast. Dat is oudlast. Je krijgt dat er oudlast is. Nou ja, dan moeten we terug op een lege magen. Nou, dat rijden ik wel op je. En waar het onthouden van de Dino Dreger? Hier of de fietsers? Ik ben er heilig van overtuigd dat wij dreven rijden.